Ik vroeg me iets af. Ja, wat? Kunnen we plaat praten? Ja? Hi. Bas Jolanda. van der Baan. L1 programma onderweg. Kent ze het toevallig? Ja, ik ken hem, ja. Ja, we reden hier langs en onze Jo, die vroeg zich af, het is altijd Gert. Ja, dat klopt. Ja, Ja, dus wat is het vandaag? brood, hè, denk ik. Jo? Ja, dat is zo'n spreuk. We hebben de boerderij gekocht van mijn schoonouders. En dat heeft hij altijd gehangen. Dat huurt bij de boerderij. Dat is van oudsher is dat. Het ziet er heel modern uit, alsof het er net is neergehangen. Ja, maar ik weet niet, dan moest ik even gehoord houden. Wie lang dat het hangt, dat durf ik echt niet te zeggen. Dat weet ik niet. De boerderij is gerestaureerd in 80. En of dat van toen hangt, dat weet ik niet. Dat kan ik me niet meer herinneren. Toen was ik er nog niet. Dus hoor ik er wel. Toen was er wel, maar nog niet heen. Ja. Van die schoonelders. Ja. Maar die zien ergens anders gewoon wonen toen? Die zien in ons huis gewoon wonen. We vieren de boerderij hebben overgenomen, het bedrijf hebben overgenomen. Die zien die hier neven gewonnen in het huis wat we gebouwd hebben. En dat ligt hier langs, of zo? Ja, ligt hier neven. Oh, ja. Dus die zien gaat kleiner gewonnen en die gaat groter? Ja, we hebben 3 kinderen, we hebben het groter gewonnen. We hebben de boerderij overgenomen, het fruitbedrijf overgenomen. Ah, fruitbedrijf? Ja. Spannend. Ja, heel spannend. Ja. Ja, heel spannend. En dan kom ik weer even terug op het is altijd Gert. Ja, dat kan ze positief pakken. In de dat kan ze fruitteelt negatief is het pakken. ook altijd Gert. Ja, dat is natuurlijk is dat negatief geweest. Ja goed, dan hebben ze ervoor en het hagel en dan is dat negatief. En nu kunnen we naar de positieve kant bekijken. Ja, gaat het de goede kant op? Ja goed, dan moest je het ervan maken. Hè. We hebben het bedrijf gehalveerd. Dus we hebben alle 2 een baan. Ja goed, en dan moeten we er wat van maken. Ja. Je hebt alle 2 een baan neven de fruitteelt nog? Ja. Anders ga je het niet? Nee, dat is helaas, dat is heel jammer. Maar dat is gewoon zo. Ja. Waar leed dat aan, denk je? Ja, dat weet ik niet. We hebben daar discussies over gehad met de collega's en zo. En het is toch de verkoop. En het ganse jaar rond hebben ze fruit, buitenlands fruit. En de lui willen niet meer echt dat specifieke Limburgse fruit. Dat is heel jammer. Dat is toch belachelijk eigenlijk? Ja, dat is heel jammer. Want van de week was nog in het nieuws van dat de Limburgse bakkers voor Limburgse, dat er vlaai, ja. Geen Limburgs fruit ja, maar dat is echt zo. En dat er nu weer ontzettend gelobbyd moet worden om dat... Ja, maar de kinderen lobbyen wat ze... Ja, ik weet het patroon van de lui moet veranderd worden. Ze moeten ook echt, de burger moet zelf willen van... ik wil dat fruit bij de fruitteler kopen en ja goed. Vroeger waren het echt de huis aardbeien in de zomer en de huis appelen in de winter, maar nu hebben ze alles het jaar rond. En ik denk dat dat het nadeel is. Ik denk dat gewoon... ik ga gewoon dadelijk in mei gewoon klaarmaken. Dadelijk in mei gewoon aardbeien verkopen, hier aan het huis. Van eigen bodem? Ja, ik heb een fruitkruimke, heb ik. Ja, maar die aardbeien komen bij dit goed ten hoofd dan? Ja, die heb ik achter staan en die plant ik zelf, die plug ik zelf, die verkoop ik hier aan het huis. En als ik dan zie, toeristen, ik heb zo'n grote kruimpjes, dat zit ik zo'n smerig uit die boeten. Ja, toeristen maken daar foto's van, dat is geweldig om te zien, wie lui daar, de huisverkoop, dat gaat perfect. Dat gaat dan weer wel goed? Ja, dat gaat perfect. Maar voornamelijk, het zien dan toch wel lui, gaat uit de buurt en nog wel even gaan we hier af, maar toeristen, echt toeristen. Die vinden dat geweldig. Maar als je nou daarboven gunt, of weet ik hoe heen gunt, dan heb je ook overal, vind je het ook leuk om bij de boeren te kopen. Ja. Maar, tenminste. Ja, nou ja, dat is een onderdeel van de folklore als ze op vakantie gaan. Is iets om te kopen van plaatselijk grij. Als we nou, wanneer was het ook alweer? Was het de nacht van zaterdag op zondag of zondag op maandag dat het noodweer zo 's nachts... van zondag op maandag. Zondag op maandag, ja. Slop je dan onrustiger dan anders? Niet meer. Als fruitteler? Niet meer. Die periode heb ik wel gehad. Maar misschien omdat ik kom dat voor een groot gedeelte, we hebben een groot gedeelte verkocht, we hebben het minder. We zijn nu wel over gaan van appels naar peren. Dus we kregen in de toekomst, we hebben 15 hectare fruit gehad. Het is de bedoeling dat we voor 3 jaar 5 hectare peren nog over hebben. Dat is veel minder gevoelig voor hagel en vorst en een appel. Ja. Wie kent dat dan? Is een peer sterker dan een appel? Sterker, ja. Als er hagel op komt, dat dit zich weer herstellen zelf.
En een appel deed dat niet. Een appel heeft een veel dunnere schil. En dat gaat goed. En het fruit van u, waar gaat dat naartoe? De veiling, Markrote. Oké, en vervolgens? Gaat dat naar het buitenland? Daar zijn er appelen bij wat speciaal geteeld worden voor het buitenland. Joliret, die gaan naar Vietnam. Die gaan in containers en dat gaat speciaal naar Vietnam. Dat is een hele zoete appel. Is dat de lui uit het oosten, wat is het? Ja, het oosten, hè? Dat is echt goed, ja. Die willen heel graag, die willen heel graag dat soort fruit hebben. Zuid? Zuid, ja. Ja, moest ervan houden. Heb je enig idee wat ze ermee doen? Eten ze hem uit de hand? Of, nee, ze eten hem echt uit de hand. En als ik foto's zie van wie er in de winkels die ik uitgestald, dan denk ik van my god, echt helemaal gewakst. Dat wordt hier dus gewakst met de leuksken, omdat ze zich goed houden. Dat het zo'n uitzien, want ja, die willen dat gewoon. En die worden echt per stuk door verkocht. Dat is geweldig om te zien. Dus dat is dan toch wel leuk als ze zus ook foto's van de lange weg die ook appeltjes maken. Een vriend van is in Vietnam geweest, heeft foto's gemaakt, hebben hem dan in de supermarkten liggen en dat is dan geweldig als ze dat dan zien. Ja. Hey, jammer dat dat met de ras eigenlijk niet gebeurt. Dat is heel jammer. Ja. Hey, en die andere baan, wat is dat? Ik heb het klusjes bij vriendinnen wat het hulp nodig hebben in het huishouden. En ik werk bij een boomkweker, dat poets ik ook. En bij de boomkweker werk ik met een man, die is vrachtwagenchauffeur. En die deed toch het klusjes en gaat alle leuke naast. Naast. Dit is naast begonnen met nu tegenwoordig dat is hoofdinkomsten. Een man van me ziek geweest. En, die man? Ja, dus we moeten even een bedje van maken nu. Maar hij is weer op de been? Hij is weer op de been, hij werkt weer. En, niet zo als we van tevoren, maar goed, dat gaat weer de goede kant doet. Maar ja goed, we moeten maar pakken wat er nog kent en dan... Had ik dat nou goed begrepen, 3 kinderen? 3 kinderen, 3 meisjes. 3 dames? Ja. Het oudste, dat woont samen. Middelste, dat is ook toegezoet. En ik heb eigenlijk het jongste nog hem. Dus, en wie oud is die? Jongste is 20. Ja. Nog geen vriendje? Ik geloof het niet. We moesten niet naar vragen soms. Hè. Nee? Ook niet als ze inmiddels 20 zien? Nee, och, ik kreeg het wat te horen als het te wie is. Ja. Ja, de meisjes doen het goed. Die doen prima. Allemaal een baan, dus... die doen het allemaal heel prima. Ja. Is dat iets wat ze misschien ook van toezicht meegekregen hebben? Absoluut. Zorg voor zichzelf en kom voor zichzelf op? Ja, en ze hebben heel erg gezien wie voor hier hebben moeten ploeteren voor alles op de rit te krijgen. En uiteindelijk dan nog niet wie voor het willen. En dus die gaan alle 3 stevig ervoor. Ja, super. Een groeit op. Ja, en de jongste wordt dan nog toes. Die andere 2 zien die wiet uitgevlogen? Nee, en dat is een Markrote. Dat is ook podeste. En het middelste toen een grondhalte, dus dat is ook even de deur. En dat is verpleegkundige op het ziekenhuis. Dus ja. Het zien helpende dames dan, hè? Ja. Een logopediste, een verpleegkundige en die jongste, wat wordt die? Interieur en vormgeving heeft dat gedaan. Dat werkt in een naaiatelier. Het waren nu fotoshoots aan het maken met zijn werkgever. Klinkt ook leuk. Ja, dat is gans gedaan. Dus dat is een beetje het creatieve. Dat is het creatieve, nee, ja. Het heeft niks, het heeft met verzorgen, maar niet zo wie die andere 2... Het verzorgt zich wel als je is, maar niet dat ze zegt van wie die andere 2. En dat verzorgen, dat heeft zich volgens mij ook wel in dig, hè? Als ik nou links en rechts mensen gaat helpen. Ja, ik heb zelf altijd in de gezinszorg gewerkt. Vroeger was het de gezinszorg, hè. Dat kan ik voor 30 jaar geleden, wat is dat, 34 jaar geleden. Tegenwoordig noemen ze dat helpende, geloof ik, hè? Of verzorgende IG. Maar dan ben je echt ook wel met medische handelingen. Ja, maar dat hou ik nog net niet doen. Dat was vooral helpen in het huishouden. Ja. Misa bij gezinnen. Ik zag dan Misa bij de gezinnen hoe de mama van ging sterven en dan moest ik de kindertjes opvangen. En, dat heb ik lang gedaan, ja. Dat is ook heftig. Ja, want ik word toen nog 20 of zo, denk ik. Goh. Wel heavy, joh. Ja, dat kun je zo'n huishouden wat helemaal op de kop staat. Ja, en het is dan wel leuk als ze nu
de kinderzus, want dat hoor je in de omgeving. Als dan de kinderzus, ja, die zijn allemaal een kop goed mee. En, zeg, is ook niet zo heel moeilijk. Zeg, zeg, je hebt dich nog verzorgd. En dat is dan wel leuk om te zien wie het dan toch goed met de kinderen is gekomen. Dat is wel, ja. En moest er dan zelf over beginnen of herkennen die zich ook wel? Ja, meestal herkennen ze me vanzelf. Ja. Of ze kennen de kinderen van ons, hè. Dan hebben ze gehoord, oh, die mama, die jeugd die kennen zich allemaal onder een. Dat is onvoorstelbaar. Die hoeven de namen nog niet te weten. Heen Ekkelder? Ja, nee, ja, gans Heuveland hier zo. Dat is onvoorstelbaar. Wie de jeugd, ja, dat is geweldig om te zien. Wie de jeugd ze kent, dat is leuk om te zien, ja. Nog steeds? Ja. Ja, leuk. Ja, ik weet niet wanneer het minder is als wie in onze tijd, maar ik weet als we naar de carnavalsoptocht zitten te kijken en dan hebben we de kinderen zo, hebben we dat jongste bier, zo was dat klein. En die andere twee gingen dan ergens anders mee. Dan ik ben zusterke van Frans, van Iné en van Johnny en die kinderen zijn allemaal gewoon onderheen. Dat is gewoon heel leuk om te zien. Leuk. Ja. Dit is wel, nou ja, je hebt het druk, denk ik, met z'n tweeën. Ja. Want het is een schitterende plek, hè? Maar ja, maar ik heb normaal altijd de poort toe. Ik heb ze altijd toe. En die moet je kunt renoveren. Voor het hebben we toevallig plannen gemaakt. Voor het binnenplaatsje? Ja, de jongste dochter heeft een tekening gemaakt. En dat houdt nu zich van... die zei van mam, ik teken wel iets leuks. Ja, we wonen nu 20 jaar hier. En nu wordt het toch wel tijd dat... je is nooit gedaan gedaan. We hebben het huis verbouwd van binnen. Zoiets als het koos. Het is er maar een krankkoor en er is eigenlijk een jaar niks gebeurd. En nu willen we toch wel een beetje onderuit weer oppakken. Dat we een boete kunnen zetten op het gemak. En, dan hebben we weer strontmazzel gehad, hè? Dat de poort open was en dat het is altijd gaat. En dat hier wel. En ja? Dat ze toevallig net doen. Ja, ik ga toevallig net heen, ja. Heb ik gewoon mazzel gehad, want ik heb het horen niet goed. Hey, dankjewel. Hey, dat is even de deur is opengemaakt. Ja, en dat we even lekker hebben kunnen kletsen over van alles gaat. Ja.